Yummy, deze zijn lekker, zegt Lou met een mond vol sappige rode kersen. Daar gaat een pitje de lucht in. Ket, zo tegen de boom aan en ploink, in de sloot. Oeps, ik heb één pitje doorgeslikt. Pas maar op, straks groeit er een kersenboom in je buik, Lou. Nee, dat wil ik niet. Nee hoor, dat kan ook helemaal niet. Het was maar een grapje. Dan kan er beter een kersenboom in de sloot groeien, waar je pitjes nu in vallen. Ja, dan kunnen de kikkertjes en eendjes in de boom klimmen. Nou, ik denk niet.